Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Karim Supermarkt en El Forno Borgerhout. Het meest veelzijdige halal restaurant in Borgerhout, Antwerpen. Wat is er? Wat is er? Was je weer bezig? Wat is er? Wat is er? Luister. Wat is er? Zeg oud broer. Ga normaal doen. Niet. Huh? Neem maar raak, zeg ik. Neem maar raak. Ga weg, Sabi. Ga weg. Sta op. Nee, dan. Ach, wat is er, Sabi? Ga weg hier. Hey, Thijs. La hawla wa la quwwat illa billah. نزقتني ما والو احشم عليك السجاد عارف ما اش من عارف ما. لا تفضط ما لا تحشمني زو راك عارف ما اطلع علينا بعد يا بنت بنو الحمد لله راك معانا صاحبي يا بنت راسك تفين اوفيا ومصطاط سمير اخو الخفانيس يا يو مين يوم نسخط صاحبي يزيد 21 اور ان السالة كات زفار ترجيمة صاحبي لا يو يا ما فريم اللي خفيزيتيت ورد بدخي دار فان يا صبنا البدر عاري لا يو يا مان البدر يا يو اخو اونز يا اونز بدر صاحبي يا يا عزيكر شي بار مانس سيبير سلايم بهم يوما يا او دي هولنديين كابوت سلايم بهم بدر اش وات نودغ هاد موش زاغه ويت خزون هولندو سلايم هولندر يا فريند على المغاربه كريغا alles van hem صاحبي ايت كوان فون اونز فابور مت العيد الشوا alles kwam naar ons يا من بدر بالسودا alles خاك عطيتها غير العراسات يا غير العراسات ما ناخذ ما قول العراسات الزيانات هاد دي جي هاد التخربيق ها الله صاحب برانغا هالد هو بس هوخ سيزون مان راس اي زيانه سوبر نورا هو سوبر نورا صاحب او فيتش فات سام ماي فرو ني ودبر على شي اوليفانت اخت يا اوليفانت واش فور ذا برايت او فور هار ني فور هار اند ذا برايت زعما اذا كوبت بها اوليفانت بين مي دوت زو يا صاحبي ان فيف دوت خريخو وقول لي دبرتي على اوليفانت دبرت على اوليفانت انا بلاي دورب ولا ناي فيها واحد بودراي كونيكسيس راك عارف اصاحبي باش في سوبر نور او كيف خبوك اصاحبي وي احمد فان باوهاوس احمد باوهاوس يا احمد باوهاوس مرة عايز اخترا وتخ لا نيت فور ام زلف اصاحبي وفي دون عايز اخترا وتفوز بروتش سوفيان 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 جوج يا صاحبي يا صاحبي تبارك الله كوز باي دي برايلوف تكفي اخر ياخد فور ام يا باش في طوطو لوس خصلاخ دي نيفي فان ام بوش عيب شكون صاحبي بوش عيب الدار خبزون يا اش دي بيتي دي دونكر اسمي مرش يا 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 دي اكلاس يوم يا صاحبي لا ما يفتل سوبر نور عيب بوش عيب توتولوس خصلاخ مع دي بلاطو يا ويت خبر تمر اوب ستات زو ديك اوتاي تاب مع دي حليب زو يا يا بس دي بينكم يا اش دي بينكم او دي مردان دي زوار فان نحاس دي اخته سوبر نور عيب دي نحاس خباكت وب زهوف تخرمت ارداح واش هدرو اك وصروك انت هذا راني تكبط خصلاخه فين على الصوت اللوصه صاحبي يلا خد خرونت بلوت نيس خلوفك نيما خلوفك نيما او هاد سوبر نور قداش غتكون كاع حتى مال السوبر نور ولات هلا كصفر بيها توفر ما راه زاخيا ودي 2 هاف يار ديال بخزيته كيف في وخمس راه دي برايلوف تزاي هيو اندرس خورده 2,5 jaar in de gevangenis gezeten en het lijkt alsof de hele wereld om mij heen veranderd is. De dagen dat ik urenlang met Abdelmutallib chillde in de wijk. Kom jij wel eens deze auto uit of niet? Zie dat, Sabi, zie. Dat is een theetje, kom. En zag hoe hij professioneel aan iedereen in de buurt zijn nepkleding aansmeerde. Kijk, deze stof, broer, 1000 keer wassen. Kijk,
Hij blijft recht, vriend. Probeer maar, probeer. Dan moet hij die vierkantjes dan een keer even vormen of zo. Nee, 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 maar kijk. Jouw broertje, hij is goed dikker. Hij is dikker, ja. Ja, dan. Dan kom je voor hem, toch? Oh, die borst, hè? Trainen. Kijk eens. Maar, wat is dit? Kom, maar zeg ik, kom eens even. Kijk. Is je Fian? Pak, perfecte broek. Is precies voor jou deze. Mooi ijsje. Zie dat aan. Broer, doe maar één ijsje voor hem. Diezelfde Abdulmuttalib die je trouwens niet met zijn bijnaam moest aanspreken. Want dan flipte die. Elze, want heb je dan nog iets papra? Dat is van mij. Ja, tuurlijk, Sahabi. Normaal, kijk daar. Wegwezen. Wegwezen, man. Zeehond, kijk. Wegwezen. Optieven. Ik heb zelfs mijn Nederlandse buurman gemist. Die eigenlijk niks van Marokkanen moest hebben. Maar nog veel minder van de politie. Pas op, pas op. IBS, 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 stop. IBS, daar. Wat een geweldige tijd was het. Mijn favoriete neefje, zelfs zijn fdaieh miste ik zwaar. Ik mag het niet van mijn vader. Kijk, hè? Is toch mooi? Nee, je mag echt niet. Moet je weghalen? Ja. Heb je 5 euro bij? Nee, ik heb niks. Tos, wat doe je als sahabi? Ga zitten. Wat doe je als sahabi? Stil jij. Ik kan toch niet zo bij die kinderen zijn. De tijd heeft niet stilgestaan. En ik moest daar nog heel erg aan wennen. Met Astrid van Collocasting. Spreek ik met Serkan? We zoeken iemand voor een personage die anti-Turkije is en anti-Erdogan. Spreek ik met Tarek? Ja, ik zag dat je hebt gereageerd op een personage van automonteur. Maar ik heb eigenlijk een vele leukere rol voor jou. Het gaat om een rol waarbij een Marokkaan homo's in elkaar slaat. Hey Lisandro, bolletjes slikken of roofoverval plegen? Ja, that's it. Hoi Gerard. Ik mag je feliciteren, want je hebt de rol van vliegtuigpiloot. Hallo? Met Astrid Collocasting spreek ik met Lofdiel? Ja, spreek met de verdeel. Klopt. Is dat Marokkaans? Ja, klopt. Oh, wat leuk. Ik heb ook nog van de week Marokkaans gegeten. Ik heb hier echt een hele leuke rol voor jou. Nou, je moet niet schrikken van de rol, maar het is een man, ex-moslim, maar voelt zich ook een vrouw. Oké, maar wat is dat voor een rol? Ja, het klinkt misschien nog een beetje vaag. Het is eigenlijk een beetje te omschrijven als transgender bigeaardheid. En de islam drukt op hem. Het is een persoon die op zoek is naar zijn identiteit en geluk. Oké. Het is gewoon een rol, hè? Het is niet echt. Maar ik had me ook nog aangemeld voor de rol van kok. Ja, dat klopt. Roh met een kok. Wat zegt u nou? Zirklab. Wat zeg je? Acteur. Hey, wasabi. Hallo, Lofdiel, ben je er nog? Assalam. Naim. Wie? Naim. Ken ik jou? Rabia. Door te supporten? Smeg li, maar ik weet echt niet, mijn broer. Tijdens Ramadan kwamen we eten brengen. Heb ik met jou vastgezeten? Nee, joh. Rabia, broeder, jij bracht ons eten in de Ramadan. Alhamdulillah. Oh, subhanallah, mas. Alhamdulillah. Waar ga je? Ik ga even eten halen. Wat zeg je? Ik ga even eten halen voor mevrouw. Broer, het is 3:30, hè? Het zijn cabaret-tijden, dit. Hij weet alles voor mevrouw, hè? Echt? Heel veel Marokkaanse mannen schamen zich ervoor om vooruit te komen dat ze voor hun vrouw houden om het hard op te zeggen. Maar ik schaam me er niet voor, ik zeg het gewoon. Je weet gewoon, bij ons Mgharbaatje te laten zien dat jij van je vrouw houdt. Of je bent mishoor, of je bent dit, of je bent... Nee, de profeet sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd... Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli. De beste onder jullie zijn degenen die het beste zijn voor hun vrouwen.
En ik ben het beste voor mijn vrouw. Als de profeet Salasim zo goed was voor zijn vrouw, wie ben ik dan? Je hebt helemaal gelijk, mijn broer. Luister, je hebt mij die dag geholpen in de Ramadan. Twee keer zelfs. Je gaf mij dat eten. Je kwam helemaal naar mijn cel met je mooie baardje, mashallah. Ik zat letterlijk met een flesje water. Pindakaas. Allah. Toen opeens, toen jij aanklopte. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kom hem goed uit deze hadith voor mij. Ja. Ik moet jou trakteren nu. Je gaat niet weg bij mij voordat ik jou en je vrouw trakteer. Ga je mee? Kun jou deze geven. Gun je me die? Ja, laat werkelijk. Ga mee, man. Dus jullie gaan altijd naar de gevangenis en zo eten geven en zo. Ja, we helpen broeders overal. Ja? Overal. Innamal mu'minuna